De renovatie van de Brege Oosterverlaat is klaar en daarom is deze nou weer omplaatst. Het is een oude monumentale ophaalbrege. En die brege is de oude man opknapt. En hebben wij begin mei hebben die waaihellen en Jood wordt er weer omplaatst hier in Dokkum. Deze kraan van Scott, die pakt hem direct op. We zetten eerst de pijlen, hoe maai je dat? En dan zetten we de beschulen erbovenop en dan de scoren er weer aan. En dan hoop ik dat er goed bestaat. Het weeromplaatsen van de monumentale brege is belangrijk omdat het onderdeel is van het Zuid-Ier-project. Het is een hele oude brege en wij willen weer broeken gaan. De brege is tientallen jaren net broekt, maar hier achter mij loopt de Zuid-Ier. En deze sluis die hier achter mij loopt, dat is eigenlijk de toegang tot de Zuid-Ier. Er loopt een oude brege overheen en die willen we broeken gaan. Zodat mensen hier maar bootjes doorheen varen kunnen. En daarom hebben wij hem opknapt de oude man. Onder oren is het bewegingswerk van de brege goed naïsjoen en komen er extra slagbemen. De brege is onder handnaam troch de mannen van Stiel. Er zijn heel veel stukjes van Ruske, er zijn heel veel bouwverbindingen die maken en dat hebben wij dus al weer klonken. In oude werd de staat weer omgebracht. Er is een stuk onderlaast ooit eens een keer. En, dat wie dus ik mijn bouwverbindingen die dat hebben wij er weer onzichtbaar proberen te herstellen en ik weer klonken. Heel veel nieuwe stukken erin laatst. Hij liep eerst wel knap, maar toen er de verre weer kwam, toen werd het toch vrij min. Maar het weeromplaatsen van de brege is het werk om het schippendiekje nog net helemaal klaar. De brege die plaatsen we. Uiteindelijk moet er uitbalanceerd worden en goed testen worden. En daarna gaan wij verder met het opknappen van de sluis zelf, het metselwerk. Maar vooral de dwarren, met een bewegingsmechanisme opkomt, zodat die sluiswachter straks makkelijk de dwarren die op mijn dichtbank kan. Dit stukje dat is in de voorjaar van Oorier, 2020 is dat wel klaar en broekbaar. Voordat bootjes meestal gebruik maken kunnen van de unieke vaarroute van Dokkum naar het Lauwersmaar, moeten ze nog even geduld hebben. Wij hopen eigenlijk dat wij volgend jaar al wel eens een eerste testfase herkennen. Maar alles lijkt erop dat wij in de zomer of het voorjaar van 2022 de hele route hier gooien kennen. En dat die voor iedereen echt te broeken is.